Goedemiddag dames en durfs, mijn naam is Joost en welkom bij deze Q&A video. Hallo jongens, welkom op deze Joost op vrijdag aflevering die op een zaterdag is omdat ik gisteren niet genoeg tijd had om een video te maken. Ik ben een paar uur geleden uit bed gestapt omdat ik vanochtend pas om 10 uur thuis was van een feestje waar ik vannacht ben ingegaan. En ik ben nog een beetje mijn roes aan het uitwerken, maar hey... Waarom geen video maken? Maar het is heel mooi zoals jullie zien, maar ik kon het niet beter krijgen dan dit, want het hoort er een beetje bij. Ik had deze foto op Instagram gezet met de vraag of jullie wat vragen voor me willen achterlaten voor een Q&A video. Omdat ik dacht, ik heb geen tijd over, dus ik ga eventjes een korte Q&A maken met jullie. En jullie hebben zo'n beetje 240 reacties achtergelaten, dus dit wordt een leuke. Wat vind je van fanaccounts? Dat is wel cool. Hoe ben je zo'n goede YouTuber geworden? Floris, het is veel energy drink, heel veel energie, heel veel hype brillen en heel veel schreeuwen. En dat bij elkaar en dan een cheesy naam als Joost speelt spellen en done. Je neemt de wereld over, PewDiePie is er niks bij. Met welke eigenschappen ben je blij en met welke niet? Een paar blije goede eigenschappen van mij vind ik dat ik wel spontaan, zorgzaam, grappig en eigenlijk moeten jullie dat bepalen voor mij. Wat vind jij goede eigenschappen van mij? Laat het weten in de reacties. En een paar slechte eigenschappen van mij vind ik dat ik af en toe mijn afspraken niet nakom. Ik het zeg maar zo plan dat ik het voor mezelf niet red en dat ik daardoor weer in problemen kom. En dan moet ik wel even, daar moet ik eigenlijk wel even van afkomen. Maar ja. Kan je met je tong je neus aanraken? Wil je nog lang doorgaan met YouTube en zo niet, wat voor baan zou je dan willen? Als ik niet door zou gaan met YouTube zou ik streamen proberen. Kappa, nee grapje. Dan zou ik waarschijnlijk iets in de media willen doen of in de design. En anders iets in de informatica, want daar leer ik voor. Maar dat is niet echt iets wat ik heel graag zou willen. Dus misschien iets in de media, film, tv, I don't know. Wat heb je liever? Nooit meer game video's maken of nooit meer streamen of alleen meer beauty video's maken? Sowieso beauty video's, kom op. Kijk naar dit hoofd. Ik denk dat jullie ook wel willen weten hoe ik elke dag wakker word en wat voor make-up tips ik heb. Dus beauty video's sowieso. Joost speelt make-up confirmed. Waarom ben je begonnen met YouTube? Dat heeft meerdere delen. Ik heb al één video gemaakt toen ik 1000 abonnees had. Klik die even hier of in de beschrijving. En daar had ik het over hoe ik begonnen ben met YouTube en waarom. Maar er is ook nog een andere reden die ik eigenlijk ook weer met mijn huid te maken heb. Maar ik heb geen idee of ik daar een video over wil maken. Heel veel van jullie vragen er wel over. Maar ik vind mijn kanaal meer een kanaal voor koeligheid en niet zoveel depressieve shit. Dus ik wil het eigenlijk allemaal weghouden. Maar als jullie daar echt interesse in hebben, dan wil ik het misschien wel overwegen. Wat vind je van likes zodat Milan het ziet? I don't know. Ik vind het wel een coole hype. Want het gebeurde eigenlijk al heel veel in de reacties voordat hij het zeg maar gehyped had. En ik vind het wel cool dat er nog steeds heel veel gebeurt. Als je bijvoorbeeld Instagram van Milan bekijkt, staat overal likes zodat Milan het ziet. Ik vind het echt best wel vet dat jullie dit voor elkaar krijgen. Doe het nu ook met man on man, verdomme. Man on man zodat Milan dit ziet? YouTube of Twitch? YouTube. YouTube of Link? YouTube. Twitter of Instagram? Dat is wel een goede vraag. Eerst was het altijd Twitter, omdat het veel korte berichtjes post. Maar nu ik zie dat ik meer volgers heb op mijn Instagram dan op mijn Twitter, vind ik Instagram ook wel een hele interessante plek om nu gewoon met jullie in contact te komen. Alleen, ik denk toch dat ik voor Twitter moet gaan, omdat ik veel meer interactie heb met jullie dan op Instagram. Wat vind je van Belgische kijkers? Ik vind Belgische kijkers op het algemeen wel heel tof, omdat ze toch nog steeds gewoon kijken naar YouTubers in een ander land, die soort van hun eigen taal spreken, maar ook weer niet. Alleen het enige nadeel is dat je ze niet echt kan ontmoeten, want ze komen ook naar een gathering. Terwijl ik best wel redelijk wat Belgische kijkers heb. Dus jullie Belgische kijkers daar, als ik jullie een keer zie, kom chillen. I don't know. Jullie zijn cool. Geen video's opnemen of geen kijkers hebben. Ik denk dat je die vraag daarom wel een beetje zelf beantwoordt. Als je geen kijkers hebt, zou je ook geen video's opnemen, omdat je maakt zeg maar die video's voor je kijkers. En als je dus gewoon geen kijkers hebt, dan heb je niks aan het maken van video's. Dus ik denk dat ik gewoon liever geen video's maak, dan dat ik geen kijkers heb, want jullie zijn gewoon fucking awesome. Tot welke leeftijd hoop je nog door te gaan met YouTube? Ik weet niet of je daar echt een kaartje aan kan hangen. Ik wil het eigenlijk gewoon zo lang mogelijk blijven doen. Totdat jullie het eigenlijk gewoon niet meer leuk vinden. Ik ben nu 19 jaar, dus dat is hartstikke jong. Dat betekent dat het nog een hoop jaren zijn totdat ik echt moet stoppen met YouTube. Dus we gaan gewoon kijken hoe lang we het volhouden, jongens. Naar welk YouTube kanaal kijk je zelf? Ik kijk over het algemeen het meest naar PewDiePie. Hij is toch wel een beetje een held voor me. Als ik echt een fanboy moet zijn van een YouTuber, is dat toch echt PewDiePie. Maar ik kijk echt naar talloze andere YouTubers. Maar dat is toch wel eentje die er recht uitspringt. Op welke datum ben je geboren? Ik ben geboren op 14 oktober 1995. Dus als het weer 14 oktober is, stuur me allemaal cadeautjes naar een adres die ik jullie niet ga geven. Stuur maar geen cadeautjes. Wat heb je gedroomd vannacht? Aangezien ik vannacht niet heb geslapen zoals ik aan het begin van de video zei, heb ik eigenlijk geen idee wat ik gedroomd heb net in de 2 uurtjes slaap die ik gehad heb. Want toen ik in mijn bed ging liggen, viel ik eigenlijk gewoon meteen in slaap. Het eerste wat ik nog weet is dat mijn wekker ging. En over het algemeen droom ik ook niet zo heel veel. Als ik wakker word, heb ik altijd zoiets van, of ik vergeet de droom meteen meer, of ik weet nog een beetje vaag wat het was. Ik heb over jou gedroomd, Mirjam VDD. Wat? Fuck, marry or kill vraag. Dat betekent wie wil je het liefst, wil je seks hebben? Met wie wil je trouwen en wie wil je vermoorden? En dan
voor Harm, Link en Melvin. Ik zou met Link willen trouwen, Link is gewoon een schatje. Ik zou seks willen hebben met Harm, want goddammit, en vermoord het Melvin. Sorry Melvin, mwah, koud van je. Wat? Joost, waarom heb je eigenlijk Mello opgegeten? Tijdens de 24 uur luisterde ik dat ik van meloenen hield en dat jullie meloenen voor me mee moesten nemen. Dus waarom zou ik hem niet opeten? Maar heel eerlijk, ik heb Mello van de 24 uur stream heb ik helaas weggegooid. Maar ik heb thuis die dag daarna wel een meloen gehaald om hem toch op te eten. Een beetje principe, I don't know. Het was wel een lekkere meloen. Maar Mello is helaas de rest in pepperonis dus. Bij de volgende 24 uur stream wil ik weer een nieuwe van jullie. Deal? Oké. Als je met iemand zou samen willen wonen, met wie zou dat zijn? In eerste instantie zou ik zeggen met mijn toekomstige vriendin, maar aangezien dat nog niet van toespraak is, zou ik dat even achterwege laten. Dus daarom zeg ik nu met Link tijgen, want ik heb al ideeën en ik heb al plannen om samen met Link te gaan wonen, want het is super chill aangezien mijn stage daar waarschijnlijk in de buurt is volgend jaar. En ik kan dan heel makkelijk video's met hem opnemen en ook dingen als de Jodetalken zou zullen dan veel makkelijker gaan. Dus ik wil heel graag met Link tijgen samen wonen. Vind je haar mooi? Bedoel je mijn haar? Want het zit echt totaal niet, dus... ja, denk ik. Het is ook echt fucking wit. Ik weet niet waarom. Het is echt blond as fuck. Maar ja, boeien. Hey. Hoe ben je op het idee gekomen om YouTube te doen? Heb je een bepaalde favoriete YouTuber en waar je vaak naar keek toen je begon? Toen ik begon met YouTube keek ik heel veel Call of Duty filmpjes en die wilde ik eigenlijk nabootsen. Op een gegeven moment leerde ik PewDiePie kennen toen hij ongeveer 100.000 abonnees had. Ben ik hem gaan kijken en zijn Let's Plays vond ik zo inspirerend dat ik daar zelf ook mee begonnen was op mijn oude Engelse kanaal. En toen ik eenmaal begonnen was met Nederlandse YouTubers, ben ik een beetje die gaan bekijken en vond ik dat heel leuk. En yay, toen was ik begonnen met YouTube. Wat vind je van Traan, man? Hij is traantastisch. Ja! Yeah. Wat vind je leuker? Meisjes die een grafische opleiding doen of een pedagogische opleiding? Sowieso grafische opleiding. Ik hou van creativiteit, ik hou van creatieve meiden. Als jij kan tekenen, weet ik veel, kunst, whatever, daar hou ik echt van. Ik hou van creatieve meiden, echt. Mwah. Ja, oké. Okay. Wat voor kleur haar en wat voor kleur ogen vind je leuk bij mij? Goddammit, dat is dezelfde persoon. Waarom wil je zoveel weten over meisjes? Of is dit stille hint? QtPieXX? Welke smaak ijsthee vind je het lekkerst? Ik hou zelf serieus van groene thee, want, I don't know, minder suiker en het is lekker. Ik vind die rapper ook wel lekker hoor. Wat voor superkracht zou je willen hebben? Ik zou heel graag willen kunnen vliegen. Of ik zou heel graag dingen willen af kunnen schieten met mijn handen. Whatever, het maakt niet uit. Vuur, water of misschien lasers of zo. Iets uit mijn handen kunnen schieten of iets doen met mijn handen lijkt me echt heel tof om te kunnen. Wat zou je doen als je tegen Emre en Don FIFA... Oh, wacht. Wacht maar Emre. Wacht maar jongen, kom terug. Wacht maar. Wat zou je doen als je een meisje was en hoe zou je heten? Ik vind zelf Fleur een hele mooie meisjesnaam. Dus ik weet niet, het ligt natuurlijk aan mijn ouders hoe ze me zouden noemen. Ik denk dat ze me een Nicky zouden noemen. Zo heet mijn zusje. En als ik een meisje was geweest zou ik sowieso Nicky heten. Omdat die naam al in hun gedachten zat. Wat ik zou doen? Ik denk dat de meesten van jullie wel weten wat ik zou doen. Wat voor greenscreen heb je? Een hele mooie groene. Hoe lang ben je precies? Ja, ik ben op zich best wel lang, maar rond 1,92 of zo. Hoe lang doe je al YouTube? Ik denk dat ik nu in totaal al bijna 5 of wel 6 jaar aan YouTube doe. Dat is langer dan Milan. Althans, niet in Nederland. Nederlands YouTube doe ik nu 2 jaar, misschien 3 jaar. Maar in totaal YouTube doe ik denk al bijna 6 jaar. Dus ja, ik ben een oude man. Hey, wat vind je het leukste van livestreamen? Het feit dat de interactie tussen mij, de streamer, en jullie, de kijker, zo geweldig is. Ik kan gewoon jullie vragen direct beantwoorden. Ik kan meteen reageren op jullie opmerkingen. En dat is gewoon eigenlijk het coolste ervan. En gewoon het feit dat jullie mijn live kunnen zien spelen. Ik hoef niet heel veel werk te doen eraan. En I don't know, het is gewoon chill. Maar YouTube is leuker. Wie is je favoriete bouwer van de Beeldhof? Sowieso Don. Sowieso. Hoe ben jij met de squad in contact gekomen? In ieder geval, ik ben met Harm en met Linktijger in contact gekomen door Wie wordt de nieuwe dagelijkse DR, want daardoor heb ik ze een beetje leren kennen. Harm was natuurlijk ook een finalist, die was 4e geworden, ik was 3e geworden. En Linktijger was al afgevallen heel vroeg en die heeft eigenlijk contact met mij opgezocht om een serie te doen samen. En daardoor is eigenlijk alles een beetje gaan lopen. En Jeremy heb ik leren kennen omdat ik hem had gezien dat hij een compilatie maakte voor Don op dagelijkse DR toen de tijd. En ik vond dat zo'n vette compilatie. Toen vroeg ik aan hem, Jeremy, maak voor mij ook een mooie compilatie. Heeft nooit gedaan. Echter hebben we wel een paar video's samen gemaakt en ik vond het gewoon een hele coole gast. Dus ik heb hem bij de groep gegooid die toen al gemaakt was. En zo is eigenlijk uiteindelijk de squad ontstaan. En dat was de laatste vraag die ik ga beantwoorden in deze video. Jongens, bedankt allemaal voor het achterlaten van al deze reacties op Instagram. Volg jij me nog niet op Instagram? Voeg me dan eventjes toe. En dan kan jij misschien in de volgende aflevering ook wel jouw vraag tegen zien komen. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken, jongens. Ik zie jullie volgende week vrijdag om 7 uur weer terug. Hopelijk bij een nieuwe aflevering van Jozef Vrijdag. Later. Oké, okay. Team killen hem. Is deze, hij is neer. Hij is neer. Harm!